Hier zijn onze dancing queens en hun danspartners. Miron en Clifford. Ik zou mezelf omschrijven als iemand die zowel rustig als druk kan zijn. Lief, kan gek als een deur zijn. Ja? Zei die dat? Oh. Miron is het minst trots volgens mij over haar billen. Mijn knieën, die vind ik heel lelijk. Big booty. Vindt hij dat? Mirons humor. Ja, god, ik vind het vrij kinderlijk. Ik vind soms wel kinderachtige dingen leuk, ja. Oh god, wat Miron van mij over mij zou zeggen. Ik merk er niks van, maar hij noemt zichzelf altijd opa. Kleine opa. En dan zegt hij weer van... Oh, ik heb zo'n last van dit of dat. Ik moet morgen naar de chiropractor. Uh-oh, als dat maar goed gaat vanavond. We dansen op het nummer Kids van Robbie Williams en Kylie Minogue. En dat is een heel cool, beetje hard nummer. Met harde accenten erin. Dus we gaan het dan proberen een beetje sexy en ruig neer te zetten. Het nummer Kids was in het jaar 2000 wereldwijd een megahit. Ook niet gek natuurlijk als het een duet betreft van popidolen Robbie Williams en Kylie Minogue. Het enigszins seksueel getinte nummer vormt een behoorlijke uitdaging voor ons koppel. Dus we gaan kijken hoe ze het ervan afbrengen. Hier zijn Clifford en zijn Miron! Over hun allereerste zoen. En dan blijft alleen Miron nog over. En zij danst ook nog op het meest toepasselijke nummer. Mijn eerste kus was in de zomer. Toen ik 13 was. Met een jongen die ik heel leuk vond op dat moment. Alleen na de kus helaas niet meer. Die jongen die was maar wat aan het doen. Het voelde een beetje als een soort tandenbot eigenlijk. Mijn eerste liefde was in de kleuterklas. Voor mij toen was dat echt de liefde. Ik ga dansen op het nummer Could I Have This Kiss Forever. En het nummer gaat eigenlijk over een zoen die voor altijd mag duren. En nou ja, die momenten kennen we allemaal denk ik wel. Dat je denkt, niet stoppen, deze zoen mag nog heel lang duren. Enrique Iglesias en Whitney Houston zijn niet de eerste de beste. In 2000 zingen ze samen de sexy ballad Could I Have This Kiss Forever. En die titel belooft wat, dus hier zijn Clifford en Miron. Could I hold you for a lifetime? Could I look into your eyes?
beside me.